Vandaag waren er historische verkiezingsuitslagen in India. Uitslagen die de toekomst van dit gigantische land bepalen. Ik ben Jean-Éric en dit is het Oud Nieuws Journaal. Jouw update van de geschiedenis van onze toekomst. Zodat jij, net als ik, de wereld weer net iets beter begrijpt. India is een land van extremen. Met zijn 1,5 miljard inwoners heeft het China ingehaald en is het de grootste democratie ter wereld. Niet gek dus dat er 6 weken nodig waren om alle stemmen te verzamelen. Laten we de opvallendste resultaten eens onder de loep nemen. De zittende premier Narendra Modi heeft de overwinning opgeëist, ondanks dat de officiële eindresultaten nog binnenkwamen. Maar het is wel een bitterzoete overwinning. Allereerst zoete. Modi's historische prestatie om voor de 3e keer premier te worden. Maar nu de bittere nasmaak. Zijn hindoe-nationalistische partij, de BJP, heeft geen absolute meerderheid behaald. Dit is de eerste keer in 10 jaar dat ze deze meerderheid missen. De zelfverzekerde Modi, ook wel Mr. Yoga of de Indiase Trump genoemd, noemt de verkiezingsuitslag toch een glorieuze dag voor India en belooft zijn volk een tijdperk van ontwikkeling en welvaart. Op het moment dat Modi de overwinning opeist, begint het keihard te regenen. De bedrukte sfeer in het BJP-hoofdkwartier veranderde onmiddellijk in een spetterend feest. Deze regen moest wel een teken van de goden zijn, aangezien de laatste keer dat het goed regende in het snikhete New Delhi een jaar geleden was. De dagelijkse temperaturen van 50 graden zorgden dan ook voor een historisch lage opkomst. Eerlijk is eerlijk, Modi heeft India welvaart gebracht. Onder zijn leiderschap is India gestegen naar de 5e grootste economie ter wereld. En zijn plannen blijven ambitieus. In zijn 3e termijn wil hij van India een nieuwe China maken. En niet qua bevolkingsaantal, maar qua economie. In 2030 moet de Indiase export verdubbelen. Maar de armste Indiërs hebben weinig van deze mooie woorden en mooie cijfers gemerkt. Ik heb 10 dagen door India gereisd en de armoede die ik er zag is ongekend. En dit verklaart dan ook Modi's tegenvallende uitslag. Zijn aanhang zit vooral op het arme platteland. Ver weg van hoofdstad New Delhi ligt Ayodhya. Dit plaatsje was altijd een bolwerk van Modi's BJP. Maar deze keer daalde hun aantal stemmers naar 50%. Dit zou je een vernedering kunnen noemen. Want uitgerekend in deze plaats begon Modi zijn controversiële verkiezingscampagne door Hindoes tegen moslims op te zetten. Op 22 januari opende premier Modi plechtig als een soort hindoe-paus de Ram Mandir-tempel in Ayodhya. De plek is al duizenden jaren lang een van de heiligste plekken voor hindoes. Maar op dezelfde plek stond sinds 1528 een belangrijke moskee die in 1992 werd vernield door hindoe-nationalisten, wat leidde tot voortdurende rellen en duizenden doden. In januari maakte Modi een einde aan deze controverse door de Ram Mandir op de plek van de moskee te bouwen. In zijn ogen is India een hindoeïstisch land en zijn moslims indringers. Hoe symbolisch Modi's actie ook was, het stond symbool
voor zijn hindoe-nationalistische politiek en alles waar de oppositie en de grote moslimminderheid in India voor vrezen. Dat uitrekent zij de verkiezingsuitslag van vandaag met een groot feest vierden, dat is misschien wel de meest bittere nasmaak van deze bitterzoete verkiezingen in Modi's India. Beste kijker, ik weet dat jij net zo nieuwsgierig bent als ik. Dus waarschijnlijk heb ik nog heel wat vragen naar deze video. Hou daarom mijn YouTube kanaal in de gaten. Of nog beter, subscribe. Want binnenkort vind je er een uitgebreide video over de geschiedenis van de toekomst van India. Ik neem je mee tijdens mijn reis door India en ik deel met jou de verhalen van de Indiërs die ik heb tegengekomen. Deze reis wil jij niet missen. Namaste. Salam.